Vandaag ga ik trouwen met mijn droomvrouw. Ik zeg het vaak tegen je dat je mijn droomvrouw bent. En na vandaag mag ik je eindelijk echt mijn vrouw noemen. 10 jaar geleden hebben we elkaar ontmoet in Bleachpoint. En 1 januari 2013 wil je verkering met me. In die 10 jaar hebben we zoveel mooie dingen meegemaakt die ik, voor heel veel mensen onbekend, altijd op 1 januari in een brief zet die ik je dan geef. In een Volvo envelop. Toen ik na een paar dates al bij mijn ouders op de bank zat bier te drinken, wist ik dat het goed zat. Want wie had dat gedacht? Van 11 jaar geleden in de kroeg, na jouw originele openingszin, naar vandaag dat ik met mijn allerbeste vriend mag trouwen. Ik wil je nu echt waar iedereen bij vertellen waarom ik zo van jou hou. Alexandra, je bent altijd positief, zelfs als je klaagt, eindigt het positief. Je bent een open boek en altijd eerlijk. Je durft jezelf kwetsbaar op te stellen, je bent zorgzaam en stelt anderen altijd boven jezelf. Je bent kritisch als het over mijn lompe gedrag gaat. Je zorgt ervoor dat ik minder hard ben tegenover mensen als dit niet nodig is. En je hebt me meer open blik gegeven op de wereld en alles omheen. Samen kunnen we ook heel hard lachen. Soms kan je zelfs lekker bilderen, daar word ik echt blij van. Ook vlieg ik wel eens uit de bocht met wat ik doe. Alhoewel, dat is niet heel vaak, maar als het dan gebeurt, dan moet ik dat best lang aanhoren. Ja. Je weet dat het goed zit. Je kattenogen, ver met tweede fase opvoeding, waar mijn moeder is gestopt, ben jij verder gegaan. En hoe je eruit ziet zonder make-up, nog mooier, doe mij smelten. En je weet, je bent nog mooier als je boos bent. Bij jou kan ik gewoon 1000% mezelf zijn. Het gezicht dat je trekt als ik zeg, ik heb een goed idee. Je dagelijkse steun en dat je Roos tolereert en mijn tijd die daar naartoe gaat. Aan één blik hebben we genoeg. Ook al laat ik het niet altijd merken en voelen en hebben we dagelijks al minimaal 1 keer even een irritatie. Ik kan absoluut niet zonder je, nu niet en nooit niet. Na vandaag zal er hopelijk niks tussen ons veranderen. Maar kunnen we wel aan deze prachtige dag terugdenken met al onze fijne vrienden en familie hier in aanwezigheid en het leven blijven vieren. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it, but just... Ik hoop op een mooie toekomst samen, met veel liefde, onze familie, onze ouders en vrienden. Dat we elkaar mogen bijstaan in onze hobby's. Bij jouw biertjes in de kroeg, met de broers en de vrienden. Voor mij bij de paarden en gezellig samen op stap mogen gaan. En dat er nog maar vele auto's gewassen mogen worden. Maar vooral dat we het allemaal nog samen mogen doen in de toekomst en hopelijk nog meer. Ik hou van jou. Lieve Alexandra, ik hou van.
like a leaf blowing in the air. Could you carry me? Could you carry me? Like a flag after a war, when you're gone and when you're first born. Could you carry me? Could you carry me? 'Cause I don't know how we got so far, you and me. Almost like there's a sense between us, us. So I need to know, could you carry me back into your heart again? Could you carry me right into your distant hands? Could you carry me right back where we started from? Could you carry me on and on and on, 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 on and on and on, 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 on and on and on, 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 on and on? Could you carry me back to where we started from? Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. Get light.